Ik lig hier wakker, de kamer drukt op mijn borst. De schaduwen praten zacht, maar een stem is nooit verstomd. Zweet om mijn rug, ik schiet weer overeind. Want elke droom trekt mij terug naar wat nog steeds in mij schuilt en lijdt. Ik dacht ik heb het achter me, ik heb het netjes dicht gedaan. Mijn oud verdriet komt terug zodra de nacht weer valt in raam. En nu vermijd ik stilte, want stilte heeft een naam. Die mij weer roept naar plekken waar ik liever niet meer sta. Ik ben moe van het vechten in mijn hoofd. Moe van het zien wat mij nog altijd niet loslaat. Zo koud, als ik mijn ogen sluit, begint het weer opnieuw. Dus ik blijf half wakker, tussen angst en uitputting in de schaduw. Ik wil niet slapen, ik weet wat ik daar weer zie. De spoken van mijn verleden lopen sneller dan mij. Ik wil wel rusten, maar rust voelt niet veilig voor mij. Dus ik hou mijn ogen open tot de ochtend me bevrijdt. Ik wil niet slapen, maar mijn lichaam